Goedemorgen, Nes. Goedemorgen. Het is bijna 1 uur. Ach. Ja. We hebben weer lekker geslapen. Good morning, hè. Pas maar op, hè. Anders doe ik de licht aan. Nou, let op, guys. Ik heb zoveel licht nu naar binnen. Oei, oei, oei. Zo, goedemorgen, guys. Wij hebben vanochtend onze uitslag gekregen. Auw, voor de coronatest. En we zijn allebei negatief. Ja. Dus de tweede dag dat we ons ontbijt hebben gemist. We moeten weer even op zoek naar ontbijt. Wij gaan vandaag voor een... Oh, Turkish breakfast. Oh, hij is er al. Shit. We gaan voor een Turks ontbijt, jongens. Hadden we echt heel veel zin in. Lekker Turkse theetjes. Yes, yes, yes. Kijk deze brood. Oh, hij is heel warm, dus. Oeh, jas. We hebben mijn M&M besteld. Het ziet er echt heel goed uit, trouwens. De basterma. Dat is wel een beetje dikkie, hè? Weer in het hotel. Ik heb me inmiddels klaargemaakt. Vandaag even een comfortabele outfit. Ook even met lange mouwen, want het wordt in de avond best wel cool. Ik had gisteren namelijk echt heel erg koud. Ik heb een blouseje aan van de Zara. Zo is het iets beter. Ik heb een broek aan van de Zara. Een mom jeans. Het is echt super fijn. Ketting. Moet ik even opzoeken voor jullie. Dit soort outfit is echt helemaal geweldig, want ze zitten fijn. Ze zitten mooi, comfortabel. Echt perfect voor de avonden in Dubai. En nu even mijn nieuwe parfum opdoen. Het is echt zo niet normaal lekker. Echt. Oh, heerlijk. Ik heb nog niet verteld waar we naartoe gaan. Maar we gaan even naar Medina Jumeirah. Want daar zijn we nog nooit geweest. Daar kan je in zo'n bootje varen. En heb je allemaal leuke souks en zo. Dus ja, dat is een beetje de planning van vandaag. Niks bijzonders. Het is trouwens ook niet heel warm vandaag. Dus we hebben ook niet echt aan het zwembad gelegen. Dus we gaan gewoon lekker op pad. Wij zitten weer in de taxi. Volgens mij heb ik deze hele vakantie echt een beetje dezelfde shots. In de taxi, in een eetentje. Eerlijk te zijn, is er niet zo heel veel te doen in Dubai. En hebben wij sowieso niet zoveel gedaan. Want het is onze derde keer in Dubai. Dus we willen niet echt per se naar die, hoe zeg je dat? Ja, naar de toeristische plekken. Ik wist dat wij niet naar Burj Khalifa zijn geweest. De Burj Al Arab ook niet. We zijn nergens geweest, behalve Dubai Mall, dat is nog best wel toeristisch. Daar is Burj Khalifa toch? Klopt. We zijn gewoon hier naar buiten gelopen. Oh ja, klopt, bij die fonteinen bedoel je. Oh, het is echt heel erg. Maar ja, boeiend. Wij zijn dus onderweg naar Medina Jumeirah. En we hopen daar een bootje te kunnen pakken. Ik weet niet hoe dat precies werkt. Maar ik heb een paar foto's gezien en ik vond het er wel cute uitzien. Dus ik dacht, nou, dan ga ik er wel daar naartoe. Want daar zijn we nog niet geweest. Guys, we zijn er hierheen gekomen, maar ze hebben dus op dit moment helemaal geen bootjes vanwege COVID en de social distance, zeg maar, die ze moeten volgen. Dus we zijn hierheen gekomen voor Piet Jan Lul, yay! Yay! Oeh, goede planning, yay! Foto dan? We hebben dus elke keer, we dus het een dag, en vandaag was eigenlijk de dag dat ik dingen moest plannen. En dat was het eerste dat ik had gepland. En dat gaat al fout. Yay! Wij zijn maar hier even aan het rondlopen. Want het ziet er echt heel mooi uit. Ik ga hier even een paar foto's maken met deze dikke kont. Op is Gwira. Sorry, wij kunnen niet passeren. Dit is een ijsje van de Starbucks. Toevallig hebben we daar een Starbucks. Oh my god. Jongens, ik ben voor vandaag een andere bestelling gegaan bij Starbucks. Iced latte met almondmilk. Oh my. En? Zo. We zitten nu bij de Starbucks. We zijn even aan het reserveren bij een restaurant. We hebben nog een Iraaks restaurant gevonden. En die zag er heel gelukkig uit. En Esther gaat nu voor mij reserveren. Ik heb deze hele vakantie geen één keer gebeld naar het restaurant. En dat gaan we zo houden. Waarom niet? Omdat ik daar geen zin in heb.
vind dat je één keer een vlog in het Engels moet doen in Dubai. Hallo, dit is Mr. Ahmadi speaking. About 20 minutes. Outside, please. Hallo, dit is Mr. Ahmadi spreken. Waarom zeg je dat? Je moet geen naam zeggen. Hallo, I'm Mr. Ahmadi. Zijn er? Het strand ziet er echt goed uit. Kijk, Nessim, dit was ook mijn planning. Goeie planning, hè? Hele goede planning. Mijn planning is 1 meter kebab. Zo, een lekker voorafje, lasersoep. Service is hier wel wat minder, hè, Nes? We zijn hier een beetje... arrogant. Beetje arrogant, jammer. De vorige was veel leuker, maar ik hoop dat het eten lekker is. Dus Nessie heeft een shirtje aan. Ik zei al, doe een trui aan. Dus hij heeft het koud. Dus hij vroeg om dit ding. En dan zetten ze hem naast mij neer. Dat is koud. Oh ja, dit gaat wel de goede kant op, NS. Mm-hmm. Dan maakt de service helemaal niks meer uit. Maakt wel goed, zeg maar, voor die arrogantie van zo. Heerlijk. Het ziet er heel goed uit. Afblijven, ik ben aan het filmen. Het is voor hem. Dat ruikt echt heel lekker. Goeie bal heb je uitgekozen, niet? Waar gaat gehaktbal? Ja, thank you so much. Can I have one Pepsi Kijk guys, Nessim heeft die bal opengesneden. Dit is gewoon deeg. Volgens mij gaan ze die in de oven doen dan. Nee, dat ziet er goed uit, joh. Ja, hè? Kijk, vol met rijst. Heerlijk. Guys, we zijn weer even in het hotel. We worden even opfrissen. Mag je dan? Ja, we hebben lekker gedoucht. Je ruikt lekker. Dankjewel. Is het de Arab fragrance? It's the Arab girl. En we gaan nu lekker naar de Dubai Mall. Hadden we even zin in. We wouden eigenlijk naar de Emirates Mall. Maar die blijft niet zo lang open. En het is al 8 uur geweest. Dus we gaan gewoon even... Ja, we gaan even naar Dubai Mall. Nessim heeft een weddenschap verloren, want ik zei dat hij tot 10 uur was geopend. Maar Nessim zei tot 12. Nou, weet je, het ding is, zondag, zij gaat me trakteren op alles vandaag, ja? Zondag, maandag en dinsdag is het tot 10 open. Nou, ik had al gekeken en ik zei is tot 10 open. Nee, jij dat zei, is nog niet eerlijk. Maakt me niet uit, je gaat alles betalen. Dus ik ga vandaag een Gucci tas kopen, oh, Dior tas. Sugar daddy. Grapje. Nee, wij gaan lekker naar Dubai Mall. Even een avondje, lekker wandelen. Weet je wat, als je naar Dubai Mall gaat, dan weet je gewoon 100% zeker dat je gewoon heel veel gaat wandelen. Ja. Dat is super goed. Je gaat even een drankje doen. Ik wil even langs de Sephora, want ik wil toch een paar beautyproducten scoren hier. Botten? Ja, botten. Botten producten. En dan ja, weer lekker naar huis. Kijk die Uber app hier in Kijk wat is Dubai. Dat? Kijk, wat is kijk dat? Als je bestelt staat er yalla, yalla, yalla. Ja. Hij doet het niet, yalla. Oh yes, we are back in the mall again. Yes. It's unbelievable. Wat gaan we allemaal checken dan? Ik wil nog ergens naartoe. Ik wil hier even bij Jordan kijken. Okay. Leuk hè? Lekker! Kijk guys, we zijn bij een winkel en hier komen ze gewoon Yeezys. Kijk hoe veel het gewoon. En ze zijn ook gewoon ingepakt, dus je mag ze waarschijnlijk ook niet passen. Hoeveel verkopen ze hier? 1250 euro. Oh zo! Dat is een verschil. In ieder geval, ik ben echt heel goed geslaagd bij de Sephora. Dus wij zijn bij Urban Outfitters en we gaan in de fotobooth. Kijk wat er... Ja. Past dat wel? 3, 2, 1, 2, 1. Yes, yes, yes. Mag ik zien? Oh, loving it. Dit zijn leuke, of niet? Dit zijn heel leuk. Guys, wij zijn weer terug in het hotel. En ik heb even een salade besteld. Laat maar zien. Ja. Ik heb even een roomservice besteld. Want ik had opeens echt heel veel trek gekregen. En deze is zo lekker. Caesar salad met garnalen. Yum, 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 yum.